De eerste uit de doden, die sterft en eeuwig leeft, die met een handvol broden zijn volk verzadigd heeft. Die is het brood dat heden voor ons gebroken wordt. Die is de vrucht vertreden, het kostbaar bloed gestort. Wij aanbidden u, Christus, en wij loven u, omdat gij door uw heilig kruis de wereld hebt verlost. Als eerste statie beginnen we bij het paastafereel. Jezus wordt ter dood veroordeeld. Pilatus ging weer naar buiten en zei tot hem: zie hier, ik breng hem naar buiten om u te doen weten dat ik volstrekt geen schuld in hem vind. Jezus kwam dus naar buiten, terwijl hij nog de doornenkroon en de purperen mantel droeg. Pilatus zei tot hen: zie hier de mens. Maar toen de hoge priesters en hun dienaars hem zagen, schreeuwden ze: kruisigen, kruisigen. Toen leverde hij hen aan hen uit om de kruisdood te ondergaan. Een veroordeling ter dood. Een grote valkuil van het mens zijn. Een ander oordelen, veroordelen, beoordelen. Natuurlijk, het is goed een eigen mening te hebben. Het is ook belangrijk dat je die hebt. Maar ten koste van wat? Ook in een crisistijd die we nu ervaren, merk je dat het op de loer ligt. Oordelen. Je merkt ook de zoektocht van mensen die macht hebben, als een Pilatus in onze tijd. Wat is waarheid? Wat is het goede om te doen? Je merkt ook de invloed van een mensenmassa, zoals die hier verzameld is. Wat roepen ze hun machthebbers toe? Hoe ga je om met macht? Hoe ga je om als volk met de kracht die je met elkaar hebt? De valkuil is oordelen, beoordelen, veroordelen. Pilatus kon niets tegen het geweld op. Hij wist dat Jezus een goed mens was, maar veroordeelde hem toch. Kunnen wij de goede wegen gaan ongeacht wat anderen zeggen? Wegen van goedheid, van naastenliefde, wegen ook van geloof dat Jezus de Zoon van God is, voor ons geboren, aan ons gegeven? Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God wees ons zondaars genadig. Stabat mater dolorosa, juxta crucem lacrimosa, dum pendebat Filius, cuius animam gementes, contristatam et dolentem, per transivit gladius. De tweede statie. Jezus neemt het kruis op zijn schouders. Wij aanbidden u, Christus, en loven u, omdat gij door uw heilig kruis de wereld hebt verlost. Zelf zijn kruis dragend trok Jezus de stad uit naar wat de schedelplaats heet, in het Hebreeuws Golgotha.
Waarlijk, het waren onze ziekten die hij op zich nam en onze smarten die hij heeft gedragen. Deze statie zien we Jezus, hoe die zich richt naar het kruis wat hem wordt aangereikt. Hij moet het op zich nemen. Ook wij komen alle tijden kruisen van het leven tegen. We zouden er liefst met een boog omheen willen gaan. We zouden liefst andere wegen willen vinden, over dat kruis heen willen springen. Maar het gaat niet. Kruisen komen op je pad in iedere tijd. Ieder huisje heeft zijn kruisje. Juist in deze coronatijd beseffen we dat allemaal. En we zouden er het liefst in een boog omheen willen gaan. Zoals iemand op Facebook zei, God, doe een reset van 2020, want dat jaar heeft virussen. Maar het gaat niet. Het dient zich aan. En in dat wat zich aandient, moeten wij het op ons nemen. En moeten we onze weg gaan. Zoals Jezus ons dat heeft voorgedaan. Alleen doorheen het kruis, doorheen het lijden. Alleen doorheen het jezelf beperkingen opleggen in deze tijd, kan een nieuwe toekomst komen. En kunnen we onderweg gaan naar een nieuw licht. Kunnen we onderweg gaan naar Pasen. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God wees ons zondaars genadig. O quam tristis et afflicta, fuit illa benedicta, Mater unigeniti. De derde statie. Jezus valt voor de eerste maal onder het kruis. Wij aanbidden u, Christus, en loven u, omdat gij door uw heilig kruis de wereld hebt verlost. Dan heb je dat kruis opgenomen, je weet dat je de weg moet gaan. Maar daarmee wordt het niet gemakkelijk. Zoveel goede bedoelingen kunnen er zijn. Maar ook bij de Zoon van God gebeurt wat er gebeurt. Voorwaar, ik zeg u, als de graankorrel niet in de aarde valt en sterft, blijft hij alleen. Maar als hij sterft, brengt hij veel vrucht voort. We geloven niet in een God van donder en bliksem, die boven alles staat en alles naar zijn hand zet. We geloven niet in een God die als een man met een grijze baard bovenop een wolk regeert. We geloven in een God van liefde die met ons is. We geloven dat zijn Zoon, zelf mens en zelf God, klein moest worden en mee moest maken wat ieder mens meemaakt en ervaart in het bestaan. En dat is ook neervallen. Dat is ook ervaren, ik red het even niet. Dat is ook ervaren, ik trek het niet. Ook wij kunnen allemaal vallen onder een kruis. Maar dan, is het dat dan? Blijven we moedeloos te neer? Of vinden we ook de kracht om weer op te staan en weer door te gaan? Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God, wees ons zondaars genadig.
De vierde statie. Jezus ontmoet zijn bedroefde moeder. Wij aanbidden u, Christus, en wij loven u, omdat gij door uw heilig kruis de wereld verlost hebt. Mijn moeder en mijn broeder zijn zij die het woord van God horen en ernaar handelen. Nu zei Maria, zie de dienstmaagd des Heren mij geschieden naar uw woord. Woorden uit de evangelielezing waarin de verhouding tussen Jezus en Maria naar voren komt. Je valt, je staat weer op. Een drieluik van mensen komen in nu 3 staties naar voren toe, die allemaal op een eigen manier behulpzaam zijn. Allereerst Maria zelf, de moeder van Jezus. Als er iemand niet aan de kant kan blijven staan, dan is het een moeder. Als er iemand is die er wil zijn voor haar kind, dan is het deze moeder. Voor haar gevoel kan ze waarschijnlijk veel te weinig. Aanzien dat je kind zo lijdt, zijn kruis moet dragen, valt en weer opstaan. Maar ze doet het belangrijkste wat een moeder kan doen. Gewoon er zijn. En dat doet ze. En daarin blijkt goddelijke kracht. In het Oude Testament liet bij de brandende braamstruik God zich kennen als ik ben die is. De moeder is zij. Die is. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God wees ons zondaars genadig. Quises homo qui non flere, Matrem Christi si videret, in tanto supplicium. Quis non posset contristari, Christi Matrem contemplari, dolentem cum filio. De vijfde statie. Simon van Cyrene helpt Jezus het kruis te dragen. Wij aanbidden u, Christus, en wij loven u, omdat gij door uw heilig kruis de wereld verlost hebt. Toen ze de stad uitgingen, ontmoetten ze een Cyreneër, Simon genaamd, en vorderden hem tot het dragen van Jezus' kruis. Wie mijn volgeling wil zijn, moet mij volgen door zichzelf te verloochenen en zijn kruis op te nemen. Maria kwam uit zichzelf, uit haar moederhart. Het tweede tafereel van hulp lijkt andersom. Een man, een toeschouwer, sensatiezoeker misschien, toevallig voorbijganger, wie zal het zeggen, wordt gedwongen om Jezus te helpen. Hulp kan spontaan gebeuren. Hulp kan ook zijn als iets wat je pad kruist. Jezus kruist zijn pad. En daarom blijft deze man in de geschiedenis niet meer anoniem. Zoveel mensen in de zorg kruisen nu hun paden. Ze hebben gekozen voor het beroep van de zorg. Ze hebben gekozen om de ander nabij te zijn. Niet wetend wat het nu zou betekenen, wat nu van hen gevraagd zou worden. Maar ze doen het met hart en ziel en dragen het kruis van hun patiënten mede. Niet alleen naar het medische, maar ook in de zorg en de aandacht om er te zijn. Wat doen wij wanneer mensen die lijden ons pad kruisen? Zijn we bereid hen te ondersteunen, hun kruis mee te dragen, onderweg te gaan? Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde, zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade.
Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God, wees ons zondaars genadig. Pro peccatis sue gentis, vidit Jesum in tormentis, et flagellis subditum. De zesde statie. Veronica droogt het aanschijn van Jezus af. Wij aanbidden u, Christus, en wij loven u. Wie mij ziet, ziet hem die mij gezonden heeft. Als een licht ben ik in de wereld gekomen, opdat al wie in mij gelooft niet in duisternis blijft. Gij zegt, en mijn hart spreekt het na, zoekt mijn aanschijn, uw aanschijn, Heer, wil ik zoeken. Vooraan in de rij van de helpenden stond Maria de moeder. Vervolgens ontmoeten we Simon, die gevraagd werd Jezus te ondersteunen. Nu een derde tafereel van hulp, Veronica. Niet omdat ze familie is, niet omdat ze wordt aangespoord door de soldaten, maar puur uit zichzelf doet ze wat ze kan, ongevraagd, spontaan. Het lijkt niet veel, maar het is wel veel, het afdrogen van zijn gezicht. Waar mensen liefdevol elkaar helpen en ondersteunen, daar drukt God de afbeelding van zijn gelaat op het doek. Daar is God zelf aanwezig en God zelf werkzaam. Hoe mooi is het om het te zien, hoe mensen zich nu inzetten voor vreemden en onbekenden. Buren die elkaar in het verleden eigenlijk niet spraken, ze hadden niets tegen elkaar, maar gewoon hun eigen levens. De een zorgt er nu voor dat boodschappen worden gedaan voor de ander. Mensen zwaaien door een raam. Niet omdat het moet, maar omdat ze vinden dat ze zo de ander nabij mogen zijn, kunnen zijn, de ander nabij moeten zijn. De actie van Veronica is heel spontaan, impulsief. Geven we juist in deze moeilijke tijden het spontane en het impulsieve van het goede een kans. Laten we ons niet neerslaan in wat donker is, maar putten we hoop en moed uit lichtpuntjes als deze. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God, wees ons zondaars genadig. Vidit sum dulcem natum, moriendo desolatum, Dome misit spiritum. De zevende statie. Jezus valt voor de tweede maal onder het kruis. Wij aanbidden u, Christus, en wij loven u, omdat gij door uw heilig kruis de wereld hebt verlost. Wie zijn leven bemint, verliest het. Maar wie zijn leven in deze wereld haat, zal het ten eeuwige leven bewaren. Zijn uiterlijk nog schoonheid waren het bekijken waard. Hij was geen verschijning die bewondering wekt. Een val onder het kruis. 3 verschillende soorten hulp van nabijheid. Zijn moeder, Simon, Veronica. 3 verschillende achtergronden. En iedere keer waren ze letterlijk een steun en een duwende rug. Maar uiteindelijk, welke hulp je ook krijgt, uiteindelijk zul je het toch zelf ook moeten doen. En zelf verder moeten gaan. Even wordt het weer te veel en hij valt onder het kruis.
We merken ook verschillende fases wanneer het nu gaat om een crisis. Aan het begin samen de schouders eronder. Maar je merkt dat het gaandeweg wat moeilijker wordt. Als je thuis wilt werken en een kinderen hebt die hun schoolwerk willen doen. Als die kinderen ook nog een keer een rugzakje hebben. Als je huis er niet zo op ingericht is. Als je alles waar je normaal in uitleven kunt. Je sporten, je vrienden, je kerkbezoek. Als dat ineens allemaal wegvalt. Aan het begin overheerst je verstand, dit moeten we doen. Maar na een tijdje komt het ook neer op uithoudingsvermogen. Ook waar we elkaar helpen, houden we het zelf vol en gaan we weer door. En als we dan een keer vallen, kunnen we dan ook weer opstaan en verder gaan. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God, wees ons zondaars genadig. Sancta Mater Istudagas, crucifixi fige plagas, cordi meo valide. De 8e statie. Jezus troost de wenende vrouwen. Wij aanbidden u, Christus, en wij loven u, omdat gij door uw heilig kruis de wereld verlost hebt. Een grote volksmenigte volgde hem, ook vrouwen die zich op de borst sloegen en over hem weeklaagden. Jezus keerde zich tot hem en sprak: Dochters van Jeruzalem, weent niet over mij, maar weent over uzelf en over uw kinderen. Want als men zo doet met het groene hout, wat zal er dan met het dorre gebeuren? Dat is echte kracht. Na alle hulp die ontving, een tweede keer op de grond vallen. En dan toch weer opstaan en doorgaan en dan de kracht vinden in je ellende anderen te troosten. Dat is kracht. Het is kracht van mensen die zelf nergens naartoe kunnen gaan, maar dan toch kaartjes schrijven aan anderen. Het is kracht van mensen die niet kunnen werken zoals ze willen, maar dan toch hun collega's een hart onder de riem kunnen steken. Het is kracht van mensen, allebei ziek in een huishouden, die elkaar toch ondersteunen en toch helpen. Een kruis heeft het gevaar in zich dat je op jezelf gericht wordt. Dat je jouw problemen de belangrijkste problemen vindt van de hele wereld. Echte kracht, Gods kracht, is als je die blokkade in jezelf weet op te heffen en naar buiten weet te kijken en kunt blijven kijken hoe het mij ook gaat, hoe zielig ik misschien ook ben. Wat kan ik voor de ander betekenen? Wat kan ik voor de ander doen? Diep menselijke patronen van eeuwen, die zo in deze kruisweg tot uitbeelding komen, maar ook iedere dag weer opnieuw werkelijkheid zijn in ons leven, juist nu. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God, wees ons zondaars genadig. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd,
uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God wees ons zondaars genadig. Tu venati vulnerati, tam dignati pro me pati, penas mecum divide. De negende statie, Jezus valt voor de derde maal onder het kruis. Wij aanbidden u, Christus, en wij loven u, omdat gij door uw heilig kruis de wereld verlost hebt. Als de wereld u haat, bedenk dan dat zij mij eerder heeft gehaat dan u. Geminacht en gemeden werd hij door de mensen, man van smarten met ziekte vertrouwd. Een mens die zijn gezicht voor ons verbergt, geminacht en als niet de moeite waard beschouwd. Gevallen, 3 keer geholpen. Gevallen, weer opgestaan, de ander helpend. Gevallen voor de 3e keer. Het lijkt geen probleem meer, want de val is op de plek van het einddoel waar ze moeten zijn. Ze zijn daar waar de opdracht hen voert, naar boven op de berg. Zo worden wij allemaal uitgedaagd om onderweg te gaan. En hoe we ons doel bereiken, maakt dan niet zoveel uit. Al is het met een val. Het belangrijkste is dat wij bij ons doel zijn, daar waar wij moeten zijn. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God, wees ons zondaars genadig. Ac me tecum pie flere, crucifixo condolere, donec ego vixero. De 10e statie. Jezus wordt van zijn kleren beroofd. Wij aanbidden u, Christus, en wij loven u. Dat gij door uw heilig kruis de wereld hebt verlost. Ze verdeelden zijn kleren onder elkaar door om te dobbelen. En zoals een schaap dat stom is voor zijn scheerders, heeft hij zijn mond niet geopend. Teruggeworpen wordt hij hier tot de kaalheid van het bestaan. Teruggeworpen tot de essentie van zijn menselijke karakter. Hij lijkt geen God meer, alleen nog maar mens. Vol soldaten een teken van minachting. Zijn kleren hebben ze recht op, ze dobbelen erom, omdat ze dan niet een stuk hoeven te scheuren en zijn waarde blijft behouden. Een mens puur nog als een winstobject. Welke kanten zijn we misschien met onze economisch denken ook opgegaan? Een mens alleen nog maar te vangen in getallen. Ook in deze tijd van corona moeten we daarvoor uitkijken. Dat een mens alleen nog maar een object wordt. Een biologisch wezen, maar geen persoon. In zijn persoonlijkheid wordt hier gekwetst en geraakt, omwille van zijn kleren door gedobbel. Onze Vader,
die in de hemel zijt. Uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. Iuxta crucem tecum stare, et me tibi sociare, in planctu desidero. De 11e statie. Jezus wordt aan het kruis genageld. Wij aanbidden u, Christus, en wij loven u, omdat gij door uw heilig kruis de wereld hebt verlost. Toen zij op de plaats kwamen die schedel heette, sloegen ze hem daar aan het kruis. En zo ook de misdadigers. De een rechts, de ander links. En Jezus zei, Vader, vergeef het hun, want ze weten niet wat ze doen. Hij werd doorstoken om onze weerspannigheid, om onze zonden gebroken. Hij werd gestraft, ons bracht hij het vrede. En dankzij zijn striemen is er voor ons genezing. We komen aan het moment waarvan we wisten dat het komen zou. Jezus wordt genageld aan een kruis. Een triest tafereel. Maar op deze kruiswegstatie zal bij mij altijd toch wel iets van een glimlach in mijn gedachten blijven. Vorig jaar met kinderen hier rondlopend, met communicanten, bekeken we het plaatje. Wat zie je? Wat gebeurt hier? Zoals we dat bij iedere afbeelding deden. En een kind kan ineens anders kijken. Een kind zag onderaan een bordje liggen en vroeg, wat staat erop? Inri, Jezus Nazarenus, Rex Judaeorum. Ja, zei dat kind. Nou weet ik nog niks. Ik zei, dat is Latijn. Jezus van Nazareth, koning van de Joden. En het kind vloekte eruit. De Joden? Wat heeft Ajax hier nou mee te maken? Zoals een kind kan zijn. Zoals een kind kan doen. Dit kleine Feyenoord-vennetje, wat zich aan het voorbereiden was op de communie. Je kunt er van alles van vinden. Maar als volwassenen hebben we de neiging om te denken, dit weet ik al, dit ken ik al. Ik weet hoe het zit, ik weet hoe het is, hij wordt genageld aan een kruis. Kunnen we weer opnieuw met kinderogen kijken. Wat gebeurt hier echt? Wat kunnen mensen in staat zijn elkaar aan te doen? Wat ons overkomt is vaak al erg genoeg. Maar wat doen we daar nog eens een keer overheen aan dat wat wij een ander aandoen, waarin wij stappen verder gaan. We nagelen een ander aan een kruis. In deze tijd ontmoet je ook bedweters die anderen aan kruisen nagelen. Dit had anders gemoeten, ik had het toch gezegd. Of die politicus dit en die politicus dat. Aan een schandpaal. Waarom? Hoe gaan we met elkaar om? Waarom moet Jezus iedere keer opnieuw worden gekruisigd? Waarom doen we dat elkaar aan? Hoe hij het zelf ervaren en beleefd heeft, staat niet opgetekend. De pijn is er. Is er verontwaardiging? Is er misschien ook nog een glimlach, omdat hij weet waarom dit is en tot wat het moet leiden? Antwoorden vinden we er niet in. Hij, voor ons genageld aan een kruis. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel.
Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. Virgo Virginum preclara, miciam non sis amara, fac me tecum plangere. De 12e statie. Jezus sterft aan het kruis. Het was nu omtrent het 6e uur. Er viel duisternis over heel de streek tot aan het 9e uur toe, doordat de zon geen licht meer gaf. Het voorhangsel van de tempel scheurde midden door. Toen riep Jezus met luide stem: Vader, in uw handen beveel ik mijn geest. Nadat hij dit had gezegd, gaf hij de geest. Het sterven van iedere mens is indrukwekkend. Iedereen die ooit aan een sterfbed heeft gezeten, kan dat vertellen. Iedereen die er vaker aan heeft gezeten, kan vertellen hoe het iedere keer ook weer anders is. En dat het soms misschien wel lijkt alsof gewoon het hart, het machientje van het lichaam stopt, het pompje dat alles rondpompt, maar dat het meer is. Een mens heeft haar of zijn laatste adem uitgeblazen. De Zoon van God blaast zijn laatste adem uit. Iedere keer opnieuw vragen kinderen wanneer je ze les kunt geven in andere jaren. Maar waarom noemen we dan Goede Vrijdag Goede Vrijdag? Er is toch niets goeds aan dat iemand doodgaat? En dan leg je hun uit. Het sterven zelf is niet goed, is verschrikkelijk. Maar Jezus wist dat dit moest gebeuren. Hij heeft het 3 jaar lang aan zijn leerlingen voorspeld. Hij heeft voorspeld dat als hij zou sterven, hij naar God zou gaan en daar de deur van de hemel voor ons allemaal zou openen, ons zou verlossen. En die belofte komt tot vervulling. En versterkt de indrukwekkende beelden van de zon die geen licht meer geeft, het voorhangsel van de tempel dat midden doorschuilt. Hier is God zelf aan het werk. God is er ook nog. Hij is die is. In deze donkere tijden, waarin de laatste cijfers zeggen dat er 2 keer zoveel mensen sterven als anders gemiddeld in een vergelijkbare periode, doen we ons beseffen dat geen enkel sterven zomaar is, dat ieder mens van betekenis is en dat ieder mens door dit sterven van Christus heen een nieuwe weg kan gaan naar het eeuwig vaderhuis, naar God zelf. Dankzij dit moment van sterven op dit 6e uur op deze Goede Vrijdag, in onze telling 3 uur 's middags. Door alles heen wat er toen is gebeurd, verlossing voor hen allemaal en voor ons. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God, wees ons zondaars genadig.
Acut portem Christi mortem, passionis facum sortem, et plagas recolere. Fac me plagis vulnerari, fac me cruce inriari, et cruore filii. De 13e statie. Het lichaam van Jezus wordt van het kruis genomen. Wij aanbidden u, Christus, en wij loven u, omdat gij door uw heilig kruis de wereld hebt verlost. Aangezien het voorbereidingsdag was en de Joden niet wilden dat de lichamen op Sabbat aan het kruis bleven, vroegen zij aan Pilatus verlof de benen van de gekruisigden te breken en hem weg te nemen. Daarop kwamen de soldaten en sloegen zowel bij de een als bij de ander die met hem was gekruisigd de benen stuk. Toen ze echter bij Jezus kwamen en zagen dat hij reeds dood was, sloegen ze hem de benen niet stuk, maar een van de soldaten doorstak zijn zijde met een lans. Terstond kwam er bloed en water uit. Maria neemt haar zoon weer op haar schoot. Zij was de eerste die hielp op de kruisweg. De eerste na het sterven. Zij was de eerste die ja zei tegen de engel Gabriel, mij geschieden naar uw woord. Niet wetend wat het nu voor dit moment zou betekenen. De Pieta, Maria en haar kind. Water en bloed, in Bijbelse woorden, beeld voor het oude verbond en het nieuwe verbond. In Bijbelse woorden ook beeld voor mens zijn en voor God zijn. Twee naturen in één persoon. Mens met ons, God voor ons. Het lijden doorstaan. Het kruis is niet het laatste tafereel. Daarmee eindigt het niet, daarmee stopt het niet. Zoals de liefde van een moeder doorgaat naar haar kind, zo gaat ook dit verhaal hier verder, door deze kruisafname heen. Mogen wij in staat zijn dat ook wanneer wij denken dat alles afgelopen is, voorbij, ons oog toch weer gericht te houden op de nieuwe toekomst die aanbreekt. Dat we ook daar weer in staat zijn om dat te doen wat gebeuren moet. En daarin is het kernwoord de liefde. De liefde van Jozef van Arimathea die het graf ter beschikking stelt. De liefde van Maria die haar kind nog één keer vasthoudt. Pas als de liefde verstomt, dan is er de echte dood. Waar vriendschap heert en liefde, daar is God. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God, wees ons zondaars genadig. De 14e statie. Jezus wordt in het graf gelegd, waaruit hij in heerlijkheid zal verrijzen. Wij aanbidden u, Christus, en wij loven u, omdat gij door uw heilig kruis de wereld verlost hebt. Op de plaats waar hij gekruisigd werd lag een tuin, en in de tuin een nieuw graf, waarin nog nooit iemand was neergelegd. Zij legde Jezus daarin neer. Deze 14e statie wordt Jezus in zijn graf gelegd. Te veel mensen worden in onze dagen begeleid naar hun laatste rustplaats. En vaak veel te kleine kring. De kring hier was maar klein, uit angst van mensen om door de Romeinen opgepakt te worden.
Mensen hadden Jezus de rug toegekeerd toen het geen successtory leek, niet wetend wat voor een successtory het eigenlijk zou zijn. Door de omstandigheden van nu kunnen vele dierbaren niet bij uitvaarten van hun naaste zijn. En dat doet pijn. Onze natuur roept in ons op om in crisis dat we bij elkaar willen zijn, dat we elkaar vast willen houden, dat we de ander tot het laatste toe willen begeleiden. Wat een onmacht, waar dat niet kan, waar dat niet gaat. Ondanks alle mogelijkheden die op diverse plaatsen en ook in onze kerken voor worden geboden. Tegelijkertijd mogen we weten dat dat het laatste niet is. In de graflegging zit liefde, zit zorg. Geen afscheid van een vaarwel, maar van een tot ziens. Dat zijn belofte in vervulling zal gaan. Dat hij na 3 dagen weer zal verrijzen. Wanneer we afscheid nemen van dierbaren, koesteren de herinneringen en die houden we vast. Zoals de verhalen van Jezus in de evangelielezingen zijn opgeschreven en papier zijn toevertrouwd voor komende generaties om ze niet kwijt te raken, niet los te raken. Hoe God voor ons mens werd geworden en met mensen onderweg was en ons inspireerde om te bouwen aan het Rijk Gods. Zo koesteren wij de herinneringen van onze dierbaren. Maar ook in het geloof en het vertrouwen dat het geen vaarwel is, maar tot ziens, tot ineens weer samen zijn in Gods hand. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Ontferm u over ons, Heer, ontferm u over ons. God, wees ons zondaars genadig. Christe cum sit in exire, da per matrem me venire, ad palmam victoriae. Quando corpus moriet tu, facut anime donetur, paradise gloria. We eindigen voor het altaar. Kaal. Geen doek, geen kaarsen, geen bloemen. Het kruis zelfs verhuld door een doek. De apostelen vierden de mis, de eerste christenen, op de graven van de eerste martelaren. En ieder graf, ieder altaar lijkt daarmee ook wel van oudsher op een soort graf, een graftombe. En op deze dag leeg en kaal. Het wordt ook wel eens de 15e statie genoemd, de verrijzenis. Het weten dat de rots geopend zal worden en een nieuw leven zal zijn. Dat Christus weer herkend zal worden en aangesproken zal worden, Rabboni, of mijn Heer en mijn God. Mogen we daar moed en troost uit putten in donkere tijden, wanneer wij de kruiswegen van ons leven zullen gaan. Wanneer ook in ons leven oordeel, beoordeling, veroordeling is. Wanneer wij veroordeeld worden tot een kruis. Wanneer we geholpen worden door iemand als Maria, als familie, als moeder. Door Simon van Cyrene langs de kant van de weg. Of Veronica die het aangezicht droogt. Wanneer we vallen, dat we toch weer opstaan en doorgaan en in staat zijn de ander te helpen als Jezus dat deed met de wenende vrouwen. Om dan, al dan niet vallend, ons doel te bereiken. En dat wanneer we van alles beroofd zijn, onze kleren, alles wat we bezitten en hebben, en genageld worden aan een kruis,
en het verstild en verstomd lijkt. Er toch weer mensen zijn die ook daar liefdevol nabij zijn. Zoals Maria, het beeld van de Pietà, en Jozef van Arimathea, die neerlegt in een graf. Plek van dood, maar ook van hoop en verrijzenis. Zo gaan we deze dagen onderweg vanavond om 7 uur met de viering van het lijden en sterven, ook in deze en andere vele kerken. En morgenavond om 9 uur 's avonds de paaswaken, waarin we willen groeien van donker naar licht. Mogen wij met elkaar zijn, mogen God met ons zijn op onze paden.